Jan van Duiken. John Engels. Zo, proost heren. Fantastisch dat jullie er zijn. John, volgens mij was dit eigenlijk een kijkje in jouw jazzkelder. Ja, inderdaad. Daar begint alles. Want jij, volgens mij heb jij aan de brede weg in de Watergasmeer. Ja, de Broadway. Ja. Broadway. Maar dat is de oudste jazzkelder van Amsterdam inmiddels, denk ik, die jij hebt. Oh ja, ik woon er sinds 60. Kun je iets over vertellen wat daar gebeurt? Nou ja, muziek. Ik sta ermee op en ik ga ermee naar bed. En natuurlijk met mijn vrouw, waar is die? Liz! Kom eens tevoorschijn. Die is daar, die komt zo. Die komt zo. Ja, ja, ja. Jan. Ja, natuurlijk. Met die vogels te spelen. Die jonge vogels houden me jong. Dat is het geheim. Ja. Applaus. Voor... Jan, de jazzkelder van John, wat was de eerste keer? Weet je nog de eerste keer dat je daar bent beland? Ik weet nog wel dat de eerste keer dat we samen speelden was in de jaren 90, toen ik op school zat nog. En toen was hij heel berucht natuurlijk, want hij was heel goed en hij was een fenomeen. Ja. Speelden we in het BMW Café in Amsterdam. Daar had René van Beek iets zo'n sessie. En daar kreeg ik de eerste 4-4 om mijn oren. Op mijn zondagmiddag, gelijk vol erop. Even het vlees testen, weet je wel. Ja. Maar ik denk dat ik in 2014, 15 regelmatig bij John thuis ben gaan oefenen. Dat was een soort tempel, is dat een soort bedevaartsoord voor jazzmuzikanten is dat. Ja, precies. En je kan eigenlijk als muzikant niet bij jou op bezoek gaan zonder dat er even gespeeld moet worden beneden. Anders schop ik ze de deur uit en dan mogen ze nooit meer terugkomen. Daarom ga je langs, ja precies. Ja, het is eigenlijk, want eigenlijk zit John in jouw band, in JVD 4, Jan van Duiker 4. Jullie zijn ook samen in Japan op tournee geweest, vertelde je nog. Vogel hoor, vergis je niet hoor. Denk erom. Dat doen we niet, John. Maar met z'n tweeën spelen gebeurt dus eigenlijk alleen in de kelder. En nu was jouw idee van dit moeten we maar eens even in het Bimhuis gaan doen. Ja, tuurlijk. Want ik kan je vertellen, ik speelde 60 jaar geleden. En wacht even, in Düsseldorf. In het Taboe. Weet je met wie? Met Kid Dynamite. Ja. Daar speelde ik van 9 tot hou maar op. Dan ging ik af en toe naar buiten en er scheen de zon al. Met z'n tweeën deed je dat? Nee, je bent een paar mensen erbij. Maar dan had ik 3-4 keer per avond had ik 20 minuten of een half uur spelen met z'n tweeën. Daar kwam ik namelijk om hier met, dat is 60 jaar geleden, om met Jan van Duiken en zo te spelen. Is het nou extra lekker zonder bassist? Dat je alleen maar op die blazen hoeft te richten en niet wat je nog met de bassist moet doen? Die beesten moet je zachtjes in vieren spelen. Dat die voelt als een bas, maar het is geen bas. Ja. Nou, het is gewoon het fundament, daar draait alles om. Nou, ik heb het niet gedaan de hele tijd, want ze hebben een bassist erbij gehaald. Dat werd natuurlijk een beetje te gek van 9 tot 4 voor mij, want ik was ook 17, 18 jaar. Ja. Maar ik vond het een grote eer om een keer Dynamite te spelen, hoor. Zeker. Ja, het wordt al afgebroken. Er komt nog een band. Dit is je eigen drumstel. De meeste drummers in het Bimhuis die spelen op een drumstel van het Bimhuis. Maar jij dacht toch, ik neem mijn eigen... Links. En dan moet alles weer omgedraaid worden. Ja, maar anders horen we je niet. Het is de hoogste tijd, John, dat er dan toch een verrassing is, een klein beetje, omdat je jarig bent vandaag. Je speelt op honderden platen, heb je meegespeeld. En er zijn er mensen die vinden het heel erg leuk om dat allemaal bij te houden, precies op welke platen je meespeelt. Dus er wordt je iets aangeboden vandaag door... Frank van Berkel, de programmeur van het Bimhuis, en je vrouw, je vroeg al net, waar is ze? Liz Horvat. Even applaus, dames en heren. En,
Je mag het cadeautje meteen openmaken ook. Ja, zing maar uit. Hij zit vast erin. Ja. Het is de enige echte John Engels discografie. Dus je kan hierin opzoeken precies welke platen John allemaal meespeelt. Ja. Het is... Er staat een foto op van John in de jazzkelder ook. Hij is gecompileerd door Gerard Bielderman en in samenwerking met Liz. En dus je moet ze op bestelling, speciaal bestellen, worden ze gemaakt. Of je kan er zo meteen eentje kopen hier. Want er zijn een paar alvast meegenomen. Niet veel, dus je moet snel zijn. Zullen we dan gaan pauzeren, John? Vind je een goed idee? Oké, dames en heren, het is tijd voor pauze. Ja, we gaan volgende keer weer meer spelen. John Engels, Jan van Duyker. Mag laten staan.